boze heks is eigenlijk een hele lieve heks. Die los lekker speelt met de dieren. De zuiderheks kan heel goed de regenboog maken. De regel op de heks is dat je geen wedstrijd mag weigeren. Dus de zuiderheks vraagt naar de boze heks of ze met haar een wedstrijd wil houden. De boze heks weet ze dat ze dit niet kan weigeren. De dieren in het bos zijn bang dat de boze heks niet kan winnen. Ze verzinnen een plan. De dieren verluisteren in een groepje, want zij zijn van plan. Terwijl de dieren staan te fluisteren. De haas fluit hard op haar fluitje en de wedstrijd begint. Dieren rennen hele wereld uit om voor de heks bij elkaar te zoeken. De boze heks en de zuiderheks staan met druk boven een ketel te rollen. De boze heks is heel druk bezig om alles goed te doen, maar de zuiderheks wil het niet op. Ze denkt dat de dieren het wel goed doen. Na een tijdje fluit de haas opnieuw op haar fluitje. Tijd is om. De heks doet de deksels op de ketel. De elf tussen de ketel staan. De zuiderheks doet de deksel omhoog en er komt een grote donkere wolk naar boven. De boze heks doet haar deksel een beetje angstig omhoog. En dan, er komen stralen wonderlijke kleuren uit de regen. Groen, paars, oranje, roze, blauw, alle kleuren die er zijn. Het ziet er mooi uit. De zuiderheks komt op en neer van woede.